Groot feest was het afgelopen weekend bij Rolandia in IJsselstein. De horecagelegenheid bestaat namelijk 100 jaar. Bij zo'n jubileum vonden wij dat er ook een feest bij mocht. Dus ja, je hoort het misschien al een beetje aan mijn stem, maar we zijn al het hele weekend goed in de weer. En ja, dit is de laatste dag. We zijn vrijdag begonnen met een dorpsbarbecue. En daarna houden we nog een feestavond met de Roosentaler en W. Roels. En gisteren hadden we een feestavond met Martijn Fischer, die zingt hits van Hits van Hazes. En Hitmaestro, DJ, en ja, die draait een beetje allround. Vandaag hebben we de familiedag. Dus we hebben ons vandaag gericht op de ouders met kinderen. En voor de kinderen hebben we een heel spellencircuit samengesteld. En we dachten, we moeten eigenlijk een beetje een trigger, iets bedenken waardoor mensen komen. Dus daar hebben we de badeetjesrace voor bedacht. En we hebben op de basisscholen en bij de kinderopvang hier in het dorp hebben we badeetjes uitgedeeld. En die konden ze versieren, naam erop schrijven. En dan konden ze hem inleveren hier en dan deel te nemen aan de badeetjesrace. 100 jaar, maar dat is nogal wat, hè? Ja, dat is zeker wat, ja. Ik heb het niet helemaal meegemaakt. Maar ja, het is wel een hele prestatie, een heel mooie mijlpaal. En ik ben zelf de 4e generatie van het bedrijf, samen nog met mijn ouders, die de 3e generatie zijn. En zo is het altijd 100 jaar bij ons in de familie gebleven. Hoe het vroeger was is natuurlijk anders, maar ja, het dorp zelf bestaat 104 jaar op dit moment en wij 100 jaar. Dus we zijn redelijk verweven met elkaar en we zijn ooit begonnen als een bakkerij. Er is vervolgens een kruidenierswinkel bijgekomen, de huidige supermarkt. En zo is dat langzaam uitgebouwd. Op een gegeven moment is een caféfunctie bijgekomen en zo zijn de zalen erbij gekomen. En zo zijn we eigenlijk gedurende de jaren heen steeds verder ontwikkeld en gegroeid. Wat denk je aan de toekomst? Hoe zie je dat voor jezelf? Nou, dat is ook de toekomst kijken. Ik zit nu 6 jaar in de zaak. En als je mij 6 jaar geleden had gevraagd, dat was in 2019, nou je weet wat er na gekomen is. Als je me toen had gevraagd hoe zien de aankomende jaren eruit, had ik dit nooit kunnen bedenken. Dus ja, in de toekomst kijken, ik kijk geen 5 jaar meer vooruit, want ik weet toch dat het geen zin meer heeft.